Charlotte? Niets. Geen nachtmerries. Gevoelens van schuld of schaamte. Uw gedrag. Is er iets veranderd? Huilbuien. Woede, aanvallen. Agressie. Thuis misschien. Bij je vrouw. Gebruik je geweld. Er is iemand overleden. Onder jouw supervisie. Heeft u ervaring met druk, dokter? Extreme druk? Beslissingen nemen op leven en dood? Druk vertelt je wat voor type man je bent. Het type dat zijn verantwoordelijkheid neemt. En de risico's die eraan kleven. Of het type dat vanaf de zijlijn oordeelt zonder directe consequenties voor hemzelf. Verdomme. Een psychiater. Het lef van zo'n meisje. De brief van school? De brief. Ik bedoel, hij ontkent het toch? Zou ik het niet weten als ik een smeerlap had opgevoed? Zullen wij aan mama vragen of ze even in de hal wacht? Dan kunnen wij even praten van man tot man. Mevrouw. Ik ben in de hal als je mij nodig hebt. Hey, je kan je moeder voor de gek houden, maar mij niet. Ik weet wat er in jouw hoofd omgaat. Ga je vertellen wat er gebeurd is?
Jij zit dik in de problemen, vriend. Je kan mij beter te vriend houden, want ik kan het jou heel moeilijk maken. Je hebt geen idee. Dus kom op. Kom op, wat is er gebeurd? Ze vroeg er zelf om. Huh? Hoe? Ze had lippenstift aan en een rokje aan. En dat maakte jou opgewonden? Boos. Ze zat heel de tijd stom naar Joep te lachen. Joep. Klasgenootje? Meisjes worden veel sneller volwassen dan jongens. Dat kan verwarrend zijn. Je wordt boos. Of je krijgt andere gevoelens. Maar we moeten altijd de controle houden. Wij moeten de baas blijven over onze driften, anders komen er moeilijkheden. Hoe denk je dat dat meisje zich voelde? Bang. Juist, ja. En nu durft zij zich misschien niet meer te gedragen of te kleden zoals zij dat fijn vindt. Mooi. Wie niet horen wil, moet voelen. Kijk eens wat er gebeurt met jongens die hun driften niet onder controle houden. Kijk. Kijk, zeg ik. Mama! Mama! Jolanda. Limonade voor de jongeman. Een jongen grootbrengen hij vergt een strenge hand. Behandel ze als engeltjes en door de duivels. Wat heeft u met hem gedaan? Ik heb hem eens goed laten schrikken. U moet consequent zijn. En hem niet altijd in bescherming nemen. Hij mag leren wat het betekent om een man te zijn. Hè? Daar heb ik niks meer door. Dat klinkt niet goed. Misschien toch eens een dokter bellen. Ik ben een dokter. Ik bedoel een echte dokter. Vindt u zelf dat hij professioneel heeft gehandeld? Professioneel. Wat weten jullie daarvan? Professioneel. Heb jij ervaring met druk? Weet jij hoe het voelt om verantwoordelijkheid te dragen? Dag in, dag uit. 28 jaar lang angsten, depressies, stoornissen. En hier zitten jullie. Nauwelijks 30 jaar oud. Oordelend, vanaf de zijlijn, zonder enige consequentie voor jezelf. De vraag was hoe u uw eigen handelen in deze case inschat. Ze vroeg er zelf om. Hoe te beginnen? Ik ben de laatste maanden intiem geweest met nogal veel mannen. Oké. Mijn arts adviseert therapie. Hij signaleert een patroon. Wat voor patroon? Iedere donderdagavond ga ik naar Café de IJsvogel. Ik drink martinis aan de bar. Ik spreek met niemand.
De barman weet wat ik wil. Ik blijf zitten tot de alcohol naar mijn hoofd stijgt. Ik luister naar de muziek. Ik wacht tot het mijn lichaam overneemt. Dan loop ik naar de dansvloer. Ik kijk om me heen. En ik begin te bewegen. Mannen verzamelen zich om mij heen. In alle soorten en maten. Groot, klein, dik, dun, oud, jong. Ik voel hun blikken. Hoe ze langzaam gek worden van verlangen. Ik speel met ze. Dan kies ik er één uit. Telkens een ander. Geen vragen. Geen namen. Ik ga met hem mee naar huis en dan zetten we de avond voort. Waarom denk je dat je dat doet? Ik hou ervan een fantasie te zijn. Een droom die uitkomt. Hen te geven wat ze het liefste willen. Seks. Dat komt er meestal bij. Maar het is meer. In de relatie die ik heb gehad, heb ik mannen leren lezen. Ze vinden zichzelf mysterieus, complex, uniek. Geef me 2 minuten en ik leg de essentie bloot van iedere man. Zijn kracht, zijn zwakte, zijn diepste behoefte. Wil je een man zijn of een kind? Een dier of een mens? Domineren of gedomineerd worden? Ze weten zelf niet wat ze willen. Ik onthul het voor ze. En dan vertrek ik weer. En wat haal jij eruit? De blik. Die blik. Als ze zich realiseren dat ik het ben die dit met ze doet. Dat ik de macht heb. Ik ben verslaafd aan die blik. Je sprak over een relatie. Ik was 19 toen ik mijn man leerde kennen. Hij was ouder, charmant, intelligent, succesvol. Echte gentleman. Ik wist niet hoe snel ik met hem moest trouwen. Na ons trouw heb ik hem pas echt leren kennen. Zijn manipulatieve kant, controlerend, ijdel. Zijn jaloezie. Ik was zijn bezit. Als mannen naar mij keken, dan was dat mijn schuld. En er volgde altijd straf. Hij vond telkens nieuwe manieren om me af te breken. Hij trok me steeds verder weg van mijn leven. Tot ik in een kooi zat. Gevangen in luxe. Hoe hield je dat vol? Ik sloot mijn gevoel af. Als het me niet kan schelen, dan kan hij me niet raken. Toch? Je bent gescheiden? Hij zou me nog eerder vermoorden.
Alleen een kleurtje in mijn haar. Iedereen heeft dat tegenwoordig. Als je eens buiten kwam, dan zou je dat zien. Dus jij denkt dat je bent zoals iedereen? Zoals al die vrouwen, hè? Paraderend over straat. Voor mannen. Je weet niet wat er in hun kop omgaat. Moet je zelfs niet staan. Je bent potsierlijk. Ik kan er best leuk uitzien als ik wil. Niet voor andere mannen. Voor jou. Heb ik erom gevraagd? Weet je wat het betekent om met jou te moeten leven, Jolanda? Hè? Ik zal het je vertellen, het is een teleurstelling. Het is één grote teleurstelling, maar ik blijf. En het enige wat ik vraag is dat jij niet als een snoerie die straat op gaat. Is dat te veel gevraagd? Het was donderdag. Hij had de hele avond in de ijsvogel gezeten. Hij kon natuurlijk nog prima naar huis rijden. Maar een boom gaat niet uit de weg. Hoe groot je ego ook is. Uit de sporen op het wegdek bleek dat hij 140 reed. De agenten die aan de deur kwam was heel lief. Ik moest mee naar het mortuarium. Ze trok het laken van hem af. En daar lag hij. Zijn gezicht was helemaal ingedeukt. Als een blikje. Ingedeukt. Ik had het verschrikkelijk gevonden. Iedere donderdag leg ik bloemen op de plek van het ongeluk. Om de boom te bedanken. Na de begrafenis, toen iedereen was vertrokken, ben ik teruggegaan naar zijn graf. De regen kwam met bakken uit de hemel. Mijn jurkje kleefde aan mijn lijf. En voor het eerst sinds jaren voelde ik mijn lichaam weer. Ik merkte dat ik opgewonden raakte. Ik begon te bewegen. Ik keek om me heen. Er was niemand. Ik stapte in mijn hakken op het graf. Ik danste, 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 danste. I can touch the sky. Sun and the rain is flowing in the sky. Yellow is the color of blindness in my eyes. Despite you, the rain turned my back on lies. Run the rain.
Dat is kauwgom. Dat kind, wat verdomme. Kun je helpen? Ik hou ervan een fantasie te zijn. Een droom die uitgaat. En te geven wat ze het liefste willen. Ziek. Heeft u een aversie tegen vrouwen, meneer Dujardin? Ik heb een aversie tegen mensen in het algemeen. Ik zit hier. Ik ben mij bewust van uw aanwezigheid. Zoals ik mij ook bewust ben van uw vooringenomenheid. Wat bedoelt u daarmee? U heeft uw mening al lang klaar. Hallo, Charles. Wij komen eten. Heeft Jolanda daar niks van gezegd? Jolanda is niet lekker. Beter een andere keer. Ik wil mijn zus zien. Nog steeds die boompjes. Is dit echt, hè? Niet aankomen, dat is heel kwetsbaar. Ze is verdomme doodziek. Voorzichtig. Voorzichtig. Oh, Ja, is er iets wat ik kan doen? je hebt al genoeg gedaan, denk ik. Je durft niet eens de deur uit, man. Psychiater met straatvrees. Een goede grap is dat. Maar het is heel mooi. Weet je wat? Ik hoop dat jij hier wegrot. Nee!
Waar is uw vrouw? Volgens onze gegevens bent u getrouwd. Mijn vrouw ligt in het ziekenhuis, als u dat wil weten. Oh, dus het Rijk alleen. Wat suggereert u? Dat het goed kan uitkomen. Uw insinuerende toon bevalt me niet. Heeft u een toilet? Ze is pittig, hè? Vooral als het om dit soort vrouwendingetjes gaat. Goed kontje wel, hè? Zou jij dat doen? En dokter, ben ik gek? Gek? Nee. Ik zou eerder zeggen... getraumatiseerd. Misschien. Het is niet niks wat u is overkomen. Ik ga nog even reflecteren en dan zal ik uw huisarts contacteren voor eventuele vervolgstappen. Dat is een formele manier om te zeggen dat je me nog een keer wil zien. Kijk nou toch. Je bent toch niet een beetje voor me gevallen, hè? Wel professioneel blijven. Oh jee. Nou, je weet me te vinden. Wacht. Kijk. Charlotte. Dat is niet grappig. Arme Charlotte. Oh, mama is hier.
Daar ben je. Wat wordt het, Charlotte? Ga je me slaan? Of ga je me neuken? Je man had gelijk dat hij jou niet vertrouwde. Wacht. Dit is van niet goed, Charlotte. Houd je bek. Ik zeg nee! Fuck. Dokter, weet u hoe het is als niemand je wil helpen? Dan ga je naar de supermarkt en wil je de straat over. En dan kom je bij de stoeprand. Er is niemand die je even helpt. Niemand die de deur even voor je open houdt. En weet u wat het ergste is? Dan wil je net dat ene product hebben dat bovenaan staat. Ik kan er niet bij. Niemand. Er is niemand die me wil helpen. En in het café niet anders. Niemand. Er ligt altijd een drempel bij. En dan naar het museum. Ik dacht, leuk, ik ga naar het museum. Nee, is het verste weg. Ik kom de weg niet over. Niemand die me wil helpen. En dan sta je daar. En dan ben ik het eind van het museum in geland. En dan sta ik op de trap. Er is niemand die je daar naartoe brengt. Dokter? Er is geen reden om defensief te worden, meneer Dujardin. We willen alleen uw kant van het verhaal horen. Geen reden. Geen reden. Jullie komen in mijn huis met beschuldigingen aan mijn adres. Niemand beschuldigt iemand, maar er is een klacht. U wordt beschuldigd van misbruik van vertrouwen van een cliënt. Pleit u schuldig of onschuldig? Dat denk ik van uw klacht. Daar. Oké. Ik weet genoeg. We starten een officieel onderzoek. U bent nog niet van ons af. Dank voor uw tijd. U vindt de weg wel? Wat doe jij hier? Ik had gebeld. Iets met de wasmachine? Daar kan ik mij niks van herinneren. Mag hier wel eens schoongemaakt worden? Houdt die Jolanda de boel wel bij? Weet u zeker dat dat een goed meisje is voor u? Kunnen we praten? Je wist wat mijn probleem was en jij hebt daar misbruik van gemaakt. Waarom denk je dat je dit zo interpreteert? Behandel mij niet als een patiënt. Ik ben hier niet in therapie. Ik wil dat jij erkent dat je fout zat. Nee. Jij probeert hier de schuld in mijn schoenen te schuiven dat jij mij hebt verleid. Ik ben getraumatiseerd. Dat heb je verdomme zelf gezegd. Misschien, heb ik gezegd. Misschien. En dat ik zou reflecteren. En dat heb ik gedaan. En in mijn professionele opinie beleef jij een begrijpelijke reactie op een lastige situatie. Dus proficiat, jij bent kerngezond. Professioneel. En dus pluk jij de vruchten van wat ik jou in vertrouwen verteld heb. Hoe is dat professioneel? Ben je nog met mannen naar bed geweest? Nee. Dan heb ik je toch geholpen? Of niet?
Cheryl, de bel. Meneer Dujardin? Bram Bekkers. Het is mijn collega Ellie Hazeldonk. Wij vertegenwoordigen de ethische commissie van de geestelijke gezondheidszorg. Komt het gelegen dat wij u enkele vragen stellen? We hebben een brief gestuurd, maar we kregen geen reactie. We zijn hier in verband met een klacht van een cliënt. Mevrouw Bals? Is mevrouw Bals een cliënt van u? Nee. Ja, ze heeft een intakegesprek gehad. Maar officieel is ze geen cliënt. En heeft u daar dan nog contact met haar gehad? Ik heb haar nog eenmaal gezien in een niet-werkgerelateerde context. En vervolgens heeft ze te kennen gegeven geen interesse te hebben in de continuering van de therapie. En was deze niet werkgerelateerde context van seksuele aard? Seksuele aard? Zo mooi. Je bent schitterend. Och, wat ben je mooi. Dank je. Je bent zo mooi. Prachtig. Heel mooi. Schitterend. Je bent wonderschoon. Jij bent altijd dan een lieve schat geweest. Jij zou het nog geen vlieg kwaad doen. Zit. Heb jij last van nachtmerries? Wat? Gevoelens van schuld of schaamte? Huil bij je. Hey, knapperd. Woedeaanvallen. Agressie. Ben je thuis? Tegen je vrouw? Gebruik jij geweld? Er is iemand gestorven. Onder jouw supervisie. Zelfmoordneigingen.
you.